Wij bevinden ons op het Cambuurplein. De Lunato-kermis is aan de gang. Het is de 60ste Lunato-kermis. We zijn in 1951 begonnen. Het is een initiatief van de buurtvereniging in Slinderweest. We zijn uitgegroeid tot een van de grootste kermissen, in ieder geval van Noord-Nederland. En op dit moment zijn wij de beste van Leeuwarden. Ik liek Louis van Gaal wel. Here we go. Move it and talk. Nou, ik kwam hier eens even kijken. Alles onder controle, Jerry? Ja, nog wel. Nou, ik zei net tegen de man, jullie staan hier ook al wat jaren onderaan. Vanaf 1988, al 23 jaar. Ja, mijn ouders al En die ouders hebben er nog voor staan, ja. 52 jaar met elkaar. Die hebben al 52 jaar, moest nagaan. Wat houdt jouw werk nou in? Ik regel het van A tot Z. Ik zorg dat de exploitanten niet komen. Ik zorg dat de voorzieningen hier allemaal liggen op het tijd. Ik zorg dat het geld binnenkomt, ook belangrijk. Nou hebben we jou eindelijk in een attractie gekregen, maar gewoon wij willen jou er net in, hè? Nee, ik ben een beetje bang in een attractie. Het geeft me al die fjestende hut en fjestende heeg. Dat zat dan, daar kom ik er net graag meer in. Wij krijgen jou echt net zo Come on, vier. Jean-Paul, Nee. you got away. Nee, als die kamer uitgaat ben ik weg. Let's dance. Scoot up, you know. Come on. Helemaal sneller. Jou dwan de zuiver net eerst nooit te zien. Nee man, daar ben ik al beroerd van. Maar hoe is dat nou mogelijk? Jou organiseren dit en dan kun je er net door. Ik vind het prachtig om maar van afstand te zien. Ik hoor er zelf niet meer in. Een zak oliebol, dat is genoeg. Dus je bent weer in de Zwalkenstee. Ik ben hier in Zwalkenstee, ja, op het teken. Ja. Ja, En dit is het bed- en brochtje gedeelte? dit is het bed- en brochtje gedeelte. Je krijgt de meeste maas een ontbijt. Daar zetten we het klaar, dan kan je het zelf pakken. Er zit koffie, thee, suderans, warme broodjes, wat ze maar willen, suikerballen, net de vieten. We hebben vijf keer 2 persoonskamers. Ja. En er zijn al je losse bedden, maar in totaal kun je het zien sliepen. Ja. En wat voor mensen komen hier? Nou, eigenlijk van alles wel. We hebben zelfs mensen uit Taiwan gaan, dus een paar Belgen, Duitsers, Italianen en komt van alles wel. Meestal wel mensen die reis zitten, ja. Het is hier een rustig plekje en ja, mensen vinden het wel heel fijn. Ja. Het is nachts rustig en het is hoe daar lekker stil. Te boeten zitten willen, dan ken dat. Hè? Nou, waar komen we nou? Nou, we komen hier bij de camping. Dit is een plekje eigenlijk een beetje bedoeld voor tentjes. En dat zijn mooie ronde plekken voor caravans. Nou, het is nou rustig, maar de eerste nog al west. Eerst naar Halwest. Ja, en dan moet de rest nog komen. Nou, het is mooi waar, dus ik zou zeggen, we blijven al hier. Je hebt flink aan het verbouwen geweest, hè? Want dit weer al die oude stal. Ja, we hebben nu staan, dat is vroeger de melkput. Daar waren het veemolken. En daar gaan wij nu een slecht weeraccommodatie van maken voor de campinggasten, maar ook andere gasten. Is dit nou echt een dream dat je hem hier?
Nou ja, wij hebben wel altijd als wij op zo'n boerencamping weer hebben we wel eens zin aan zijn. Als we nog eens met de fut gaan of wat dan ook maar, dan zullen we dat wel leuk vinden om dat extra te doen. Wat is er zo mooi, jongen? Ja, de mensen die hier komen, die zijn altijd mensen aan vakantie. Hè. Ze zijn fleurig en ze hebben altijd een goed zin. En dat is, dat is wat het zo leuk maakt. Ja, ja. Mensen kunnen altijd in goed zin. Ja, mensen die hier komen hebben altijd een goed zin. We hebben eigenlijk nog nooit mensen gehoord die... Nee, die zagrijnig vinden. Die heb ik nog net jong. Dat. Maar goed man, als je het net erg vindt, dan ging ik nou even yes meer in, want het maakt wel even klaar voordat mijn gasten komen. Vanzelfs. Heel gang.